Zit het angst in dein leven zo groot als dit een ries? Wij zijn af van passage aan een nieuwe boodschap van wat zij naam Badastu, den ries. Niet stu hier met zijn ries en dit is zo groot als Goliath wat zijn je was. De Bibel zegt ons dat hij weer even 3 meter hoog, zo 9,5 zo hoog. En dit is wel groot, hij wordt loon geen mij en ik zijn zo hoog. En zo we zijn hij weer nog groot. En zo we kijken naar den Thema van Riesen in ons leven. Dingen wat zwischen ons en vrijheid staan. Wat wie man overkomen in ons leven. Nu, er zijn vele verschillende Riesen wat dat kan zijn. Maar het Thema voor deze vrije zondag wie de Ries van angst. We zijn dat de mensen in de Bibel hadden angst. We zijn de Geschichte van de Israëlieten. Die waren in het versprengende land aankomen. Wat God ihnen toch heeft gegeven. Die brengen bloos nog een storm. En die schicken 12 mannen door aan om het bekijken. En 10 van de mannen komen terug. En die zeggen, we kunnen het onmogelijk nemen. Die hadden zo angst. Ik zei, de mensen die zo groot zijn, of weer de Riesen. We leiden nu groothoppers nu in. We volgen ons nu groothoppers. We kunnen het onmogelijk nemen. En die vergoen zich door alle Israëlieten en zeggen, al dat angst wat zij hebben, dat zij zo groot zijn dat zij onmogelijk doen kunnen. En dit angst wordt zo groot, dat het helpt de Israëlieten van en het verspreidende land aankomen. En ze gaan trainen wisten aan van helemaal 40 jaar, wat deze is afgestorven zijn. Zo we zijn dat angst als een grote ries. En de dollar wie angst hebben en de weinig geloven we hebben, de groter wordt des ries. We zijn de Geschichte van David en Goliath. We zijn de ganze Israëlitische armee, die had angst. Wenn Goliath had over 40 jaar gezegd, schak een te mij vatten, en de verspeler, de zijde wordt skloven zijn tot de andere zijde. Zo tussen skloofheid en vrijheid stond een ries tussen. En die hadden alle angst, Saul had angst. En dan kwam David toe en zei, no, God is on mijn zijde. Ik kan lijfstootje meer met mijn ene hang. Ik word goed aan vatten, wenn hij had geloven. En durch den geloven had hij kon Goliath doodmerken. En die werden gekomen met de vrijheid wat God in had versprechen. Zo we zijn dat tussen skloofheid en vrijheid staat een ries. Wat is deze ries in die leven? Wat laat de ries van angst in die leven? We zijn nog niet in onze omgeving waren. We hebben 4 idees van onze voonidees. Wat ligt dat we nu angst eraan en staat dat we nu God en geloven eraan doen. Zo ligt als nou wat maar ik nog alles doen, hoeveel gas en gas en eten en alle soorten verschillende dingen maar ik nog kijken dat ik wel levendig blijven. En sommige van die dingen zijn vielleicht niet aardig, dat is vielleicht waar, sommige van die dingen te hebben. Opa, we hebben niet genoeg angst eraan, we hebben genoeg geloven eraan. Wanneer de dollar wie angst hebben, de groter wordt ons riesen, de groter en de schwer laat ons dat door voorbij te komen. Zo krijgt ons angst, was ons ries, krijgt zo was geloven ons God. Die God wordt niet groter, dat is almachtig. Van ons leven, wenn wir geloven haben, dat verändert, wo wir uns gar nicht doen. En dan steht dat we voets nur den Ries van angst doen en we werden uns nicht vorbei. Kijk wie nu God sagt, ich habe die Vrije gemerkt. Dat is een versprechen. En we moeten bloß voorbij deze Ries gaan. So, wo laat deze Ries in die leven? Wat is het wat die angst voor has? We hebben nu God erin, der geloven. Krijgt zoals David deed met Goliath. We hebben alle te bossen in dit. God zegent, had een goede werk.